Bij vangrailfabriek Preens in Dokkum komen op een stakingsacties en publieksacties. Het sociaal plan is juist inlutsen door de directie. Medewerkers gaan net akkoord met de eerst dat ze geen juridische stappen ondernemen maaien tegen haar ontslag. Sportclub Cambuur blijft in de race voor het kampioenschap. De ploeg won juist de uitwedstrijd in Emmen met 3-1. Komende vreed speelt het Cambuur wedstrijd in Emmen, maar dan thuis. De gemeente Rie van Smellingelaan had bij een spoeddebat instemd met een onderzoek naar de angstcultuur op het gemeentehuis. Het gemeentebestuur ziet een extern bureau daarvoor uit. Aanleiding binnen berichten over medewerkers van de gemeente die het haar intimideren vielen. Nou vreed begint de wereldbouw van moeder Windlust in Boerum. Verleden hier op Eerste Peerskedij baande de monumentale moene aan, nadat jongeren al papier onder de moene in de bronstutsen hielden. De bronverzekering had €1 miljoen uitkeerd en dat is genoeg voor de wereldbouw. Joen en vannacht droeg om de 6 graden heen. Morgen 15 graden, droeg met zinnen en een krachtige zuidwestenwind.